Het zomerde in Limburg dat jaar, met de lode hitte die zwaar langs de gevels viel. Op de velden stond het graan, goudgeel en oogstklaar. Onder ruime belangstelling opende in Genk een tentoonstelling over Wereldoorlog 1. De herdenking van de Grote Oorlog in Limburg werd eerder al op gang getrokken door een opmerkelijke Facebook-campagne. 4 gruwelijke jaren. Miljoenen doden. Miljoenen soldaten die jarenlang ploeteren in de modder van de loopgraven. Voor het provinciebestuur is het belangrijk dat de Limburgse verhalen uit de Grote Oorlog bewaard blijven. De missie van dit project is eigenlijk nooit vergeten. 100 jaar geleden, Eerste Wereldoorlog, heeft ongelooflijk veel teweeggebracht, ook in Limburg, ver van het front. 4 jaar lang bezetting. Die verhalen die hebben we uit de loopgraven gehaald. Het zijn die verhalen die we moeten leren om onze blik op de toekomst te verruimen. Op het domein van Seamine liggen deze 44 betonnen helmen als een vergeten stilleven. Via een QR-code krijgt de bezoeker voor elk van de 44 Limburgse gemeentes een klein maar waargebeurd verhaal. Nadien zullen de 44 helmen naar de thuisbasis gaan, de 44 gemeentes, waarbij dat dan de lokale kunstenaars het verhaal op een eigentijdse manier gaan uitbeelden op de helmen, om dan terug te keren, zoals ook de soldaten terugkeren, die totaal veranderd zijn. In deze blackbox krijgt de bezoeker tot slot een leuke filmvertelling over die kleine Limburgse verhalen. Op 16 augustus beginnen in Beelze stomdronken Duitse soldaten en officier wild in het rond te schieten. Ze zeggen dat er vrijschutters zijn. Hendrik Lammens en Jan Holsteins werden zo van straat geplukt en beschuldigd dat ze geschoten hebben. Ze worden naar een Duitse kolonel gebracht en daar ter dood veroordeeld. Aan de stadhuis worden ze gefusilleerd. Ik was echt gepakt, veel zaken was ik niet van op de hoogte. En heel mooi gefilmd, heel mooi verteld. Ik hou van hele kleine details en het was mooi om te zien dat die kleine details boven water komen, want ik hou er echt van. Dat is een beetje mijn stijl zo. Heel goed, echt waar. Zelf heb ik me daar een beetje mee bezig gehouden, omdat ik toevallig in het theater ook over 1418 bezig ben met Passendaal. Ik heb er veel van gelezen. En die dingen die ik opgezocht heb, die komen allemaal daarin terug voor. Dus ik vind het een heel mooie compilatie van letterlijk de kleine verhalen die hier gebeurd zijn. Echt een chapeau voor de makers. En zo gaat het nu dus in heel Limburg. In Alke, Heers, Sint-Truiden, Velm, Halen, Lummen, Kanne, Beelze, Tongeren, Beringen, De Locht, Lanaken. Geweldig. Het is echt nodig dat de jeugd meer hier gaat van weten. Want eigenlijk, dit is toch iets wat de mensheid overkomen is, wat eigenlijk nooit meer zou mogen gebeuren. Ja, we hebben een studie laten doen bij 1000 laatstejaarsstudenten in het secundair onderwijs in Vlaanderen. En wat stellen we vast? Dat er toch wel bijvoorbeeld 18% niet meer weet wat op 11 november herdacht wordt. En de cijfers spreken dan toch ook wel voor zich. En dat is de reden waarom dat we moeten terugblikken. Alle informatie over Limburg in de Grote Oorlog vind je op deze website.